tijd. Gedeeltelijk door onszelf geschreven en door onszelf op muziek gezet en gedeeltelijk van anderen geleend. En ik wil het nu even doorgeven, maar er liggen daar twee papieren. Dan kunt u na afloop zien wie wat geschreven heeft, gezongen heeft, op muziek gezet heeft. Maar we willen u nu gewoon meenemen. Niet dat u allemaal kijkt van wie is dit, van wie is dat. Dus wij gaan beginnen. De zee kun je horen met je handen aan je oren. In een koppel, in een mosterdpotje of aan zee. Vandaag is steeds weer geweest. De tijd gaat voorbij in een schelp aan je oren. Hoor je het ruisen? De tijd gaat voorbij. De tijd gaat voorbij. De tijd gaat verloren. Er fietst een meisje over de dijk. Ze draagt een witte jurk met een kanten kraag, zwarte kousen en zwarte rijglaarsjes. Haar haren zijn strak naar achteren getrokken en daarbij eengebonden in een witte strik. Om haar hals draagt ze aan een fluwelen bandje een gouden medaillonnetje met een butsje in het dekseltje. Daarin zit een foto van haar moeder. Ze heeft een blos op haar wangen. Het is nog vroeg. Toch is ze al uren op. Zachtjes om haar zusje niet wakker te maken, is ze om 4 uur uit de bedstee gekropen. Ze was nog graag even blijven liggen onder de warme dekens van wol van hun eigen schapen. Maar de koeien moeten gemolken worden en dat is haar taak. Ze kent ze allemaal bij naam. Hendrika 1, Hendrika 2, Bertha, Ingelina, Aaltje, Treintje. Na het melken heeft ze pannenkoek gegeten, die haar moeder elke ochtend voor haar bakt, omdat ze nog een lange tocht voor de boeg heeft. De ochtendnevel hangt nog boven het water.
Een paar maanden geleden was het nog dichtgevroren en heeft ze net als haar broer een eerste prijs gewonnen met de schaatswedstrijd. Vol enthousiasme trapt ze op de pedalen. Onderweg komt ze langs een andere boerderij. De was hangt al aan de lijn. Mij vrolijkt het als bij de boerderij waar deze meid voorbij rijdt. Onderweg komt ze langs verschillende boerderijen. De was hangt al aan de lijn. Donkerblauwe boezeroens en lange gebreide onderbroeken. Die doen haar denken aan de zondagmiddagen bij haar grootmoeder, als ze nieuwe knieën moet breien in de onderbroeken van haar drie ongetrouwde ooms. Ze hebben daar op de boerderij een stal vol paarden. Terwijl ze over de harige onderbroeken gebogen zit, droomt ze dat ze wegdraaft op zo'n paard, ver voorbij de horizon. De zon geeft al een beetje warmte af. Ze voelt de wind zachtjes haar wangen strelen. Over de akkers ligt een waas van groen. Er hangt verwachting in de lucht. Bittere tranen heeft ze gehuild boven het afwaswater, totdat haar vader eindelijk toegaf. Ze mocht verder leren. In haar tas zit een groot boek, gekregen van haar leraar, meneer Bos. Hij heeft hem zelf getekend. Elke avond bestudeert ze met schitterende ogen de gekleurde kaarten van landen en continenten. Op het bruine kaft staat in zwarte letters: Atlas der gehele aarde. De tijd gaat voorbij, met zien en met horen. De tijd gaat voorbij, met honger en dorst. De tijd gaat voorbij, tussen dood en geboren. Van bloesem naar koren, gebruikt of vermorst. De tijd gaat voorbij, met wikken en wegen. Van het voor en het tegen gaat de tijd voorbij. De tijd gaat voorbij, met het zoeken naar wegen. Er fietst een meisje over de dijk. Ze draagt een blauwe jopper met rood fluweel in de capuchon. Op de kraag een speldje van een mijnlamp, gekregen van een oom op vakantie in Valkenburg. Ze heeft dunne blonde vlechtjes met onderaan een dikke strik.
witte op zondag en geruite door de week. Ze fietst langs het kanaal met het bruine water. Dat komt van het ijzer, heeft haar vader gezegd. Er komt een onaangename walm af. Ze moet denken aan de keer dat ze in de sloot belandde, een vieze stinksloot. Haar vader heeft haar eruit gehaald. Eerst de fiets, toen zij. Haar zondagse jurk hing even later aan de waslijn. Ze ziet hoe een vrouw een vrachtboot beladen met turf voorttrekt, licht gebogen met een zeel om haar bovenlijf. Ze is op weg naar haar grootmoeder. Haar vader en moeder zijn haar al vooruit gegaan. Als ze het kanaal verlaat, volgt een lange rechte weg. Aan weerszijden ziet ze velden vol aardappelen, het loof al lichtelijk bruin gekleurd. Er hangt een weeëngeur, alsof deze streek aan verderf onderhevig is. In geen velden of wegen is iets of iemand te zien. Maar aan de hemel dient zich een duistere wolk aan, die steeds dreigender wordt tot de lucht uiteindelijk pikzwart is. Ze is bang, panisch zelfs voor onweer dat nu zeker komen gaat. Sinds in Zeeland de dijken zijn gebroken, vraagt ze soms aan wildvreemden of ze zich op dat moment onder of boven het Amsterdams pijl bevindt. Ze wil niet moederziel alleen verdrinken. Maar hier is in de verste verte geen sterveling te zien. Ze heeft nog zeker een half uur te gaan en aan het noodweer dat op losbarsten staat is niet te ontkomen. Heel in de verte ziet ze een stipje. Het stipje lijkt haar kant op te komen en verandert in een wazige grijze vlek. Hart begint te bonzen. Het zal toch niet? De grijze vlek wordt een grijze regenjas en onder een doorzichtig regenkapje herkent ze het gezicht van haar moeder. Als altijd heeft die aan een fluwelen bandje een gouden medaillonnetje met een butsje in het deksel om haar hals. Het noodweer barst los, maar zij kan schuilen. I walk with you, mama, the path along the river. We greet the people that we meet and everything we see. I talk with you, mama, and I listen, and I hear you say, Tijd. Het is vreemd. Het is vreemd mooi ook, nooit te zullen weten wat het is. En toch, hoeveel van wat er in ons leeft, is ouder dan wij. Hoeveel daarvan zal ons overleven? Zoals een pasgeboren kind kijkt alsof het kijkt naar iets in zichzelf, iets ziet daar wat het meekreeg. Zoals Rembrandt kijkt op de laatste portretten van zichzelf, alsof hij ziet waar hij heen gaat. Een verte voorbij onze ogen. Het is vreemd, maar ook vreemd mooi te bedenken dat ooit niemand meer zal weten dat we hebben geleefd.
te bedenken dat we nu leven, hoe hier, maar ook hoe niets ons leven zou zijn zonder de echo's van de onbekende dieptes in ons hoofd. Niet de tijd gaat voorbij, maar jij en ik. Buiten onze gedachten is geen tijd. We stonden deze zomer op de rand van een duin, om ons heen alleen wind. Even rust, zie ik heden en verleden laag voor laag in het strand gegrift. Waar eens zee was, is nu zandbank. Waar eens branding, nu doodtij. En als ik heel, heel lang kon kijken, wandelt het eiland zelf voorbij. De tijd staat in het zand geschreven. Als de wind
Dank u. Ja, super bedankt. Dank u wel. Dank u wel. Ja. Helemaal fijn. Nou, fijn. Hartelijk dank. Dank u wel. Bedankt. Ja, oké.